wat dat het fout gaat. En daarbij nou was het dat ik niet voor niks ontslag genomen heb bij de politie. Een van de bijzondere gasten hier van de Jong is Hans Willemsen. Wat vond je ervan? Even stil, diep onder de indruk. Ja, ik denk dat als de overvallers vanavond de wolken hebben weg kunnen schuiven en even hebben kunnen kijken, dat ze trots zouden zijn op wat ze tot stand gebracht hebben. Echt emotioneel en erg mooi.